Oh, dat is echt steenkoud. Me and my dad are hiking and wild camping 96 miles on the West Highland Way, and this is my dad's first ever backpacking trip. In this video, we'll share our experience climbing Conic Hill, swimming in Loch Lomond, making our way through the hardest section of the entire trail, and besides the most epic wild camp, we spent the night somewhere a little more interesting than our tent. We survived day one, but we still have a long week ahead of us. Goedemorgen, van dag 2. Goedemorgen. Hoe heb je geslapen? Ik heb niet geslapen. Ik heb het heel erg koud gehad. Het luchtweg, dat lag helemaal niet lekker. Ik lag niet gelijk. Dus waarom had je het koud? Omdat alles klam was. Omdat je op de grond ging liggen in plaats van op het luchtbed. Ja. We zijn lekker vroeg op pad. 6 uur is het. En we hebben vandaag een kort tripje. Vergeleken met gisteren. Ja. Vandaag 19 kilometer. We beginnen met Conic Hill. Verder hebben we nog één groot probleem. Ja, Want... ik kreeg geen koffie. Ja, dat is het probleem. De waterfilter doet het niet. We hebben nu maar heel weinig water. We moeten nog 8 kilometer naar Balmaha. En we hebben in totaal wat 1,5 liter En ongeveer. er kan geen kopje koffie vanaf. Nee, dus geen koffie tot Balmaha. Conic Hill. Oh ja. Ben je er klaar voor? Ik ga beginnen. Last steps. It's getting a little windy, but I think we can be super lucky to have this kind of weather. Definitely not what we expected a couple of days ago when we set out and saw that the weather was changing, and for sure it's gonna come, but not yet. I think I've made it to the top. Made it! Conic Hill! Je bent er! Kijk eens wat een uitzicht. We hebben het gehaald. Het waait een beetje. Ja, dus. Maar de zon schijnt. Dus we hebben niks te klagen. We hebben nu bijna 2 uur gelopen. En 6,4 kilometer. Maar wel naar boven toe. Maar wel naar boven toe. Ja. It was a long way down, but we took it slow and steady, and luckily the sun was shining because I'm sure these rocks get extremely slippery in the rain. Klaar met de stenen.
Ja? Koffie. Awesome. We hebben het samen. Kijk. Oh, hij is een beetje... nou ja, stempel 3. Oké. Geen filter. Ze zijn misschien in de volgende. Rowardennan. I can tell you we did not get a new filter anywhere. We actually used these free drinking water taps, which are everywhere. It's a lot safer and it worked out perfectly for us. Een kleine frisse duik in Loch Lomond. Oké. Go your gang. Ga je niet mee? Nee, ik niet. Ik sla deze keer over. Oh! Oh, dat is echt steenkoud. Even wachten tot de zon terug is. Oh. Ik ga er maar niet te lang in dan. Is goed voor je voet. Het wordt niet dieper. Dan kijk maar uit. Is het wel helder? Ja. Oh, iets van pijn. Ja, dan even dompelen en dan terug. Oh! Oh, oké. Koud. Stel hem niet aan. Maar je hebt het gedaan. Ja, en nou heb ik het niet meer koud. Tijd voor koffie. 1 Americano. Ja. 2. This is actually one of my favorite daily rituals. It forces us to just sit there and take in our surroundings while we wait for the water to boil. It's another advantage of hiking the West Highland Way with all the stuff we need on our backs. This trail is busy, and taking our breaks at random spots is a great way to break free from the crowds. Ja, daar wachten we wel even. Waar is je beker? Heb je een taas? Koffie is klaar. Moet je er nog wat koud water bij gooien? Dit kookt. Thank you. Lekker bakkie. Misschien nog een licht chili smaakje van gisteravond. Oh ja. I have less than a mile to go until I reach our camp for tonight. And I lost my dad about a mile ago on the uphill. Even though we had to get a permit for this campsite, there are very limited spots. Last night my dad barely slept because he wasn't on even ground. So I thought I'm just gonna continue
and meet him at the campsite. And I'll try and pick the flattest spot I can find for him. Hopefully no one's there yet and I'm the first and I can claim 2 really good spots. It's been a really beautiful day, absolutely beautiful. I thought that we would have beautiful weather just for Conic Hill in the morning, and then it would get cloudy and the weather would turn. But honestly, it's been the perfect day. Sometimes it's a bit cloudy, a little bit windy, so I kind of have to switch between wearing my jacket over this. I typically wear my rain jacket, which is kind of like a windbreak. And yeah, right now I'm actually pretty warm just because I did that climb really quickly. We've been walking kind of by the lake, but mostly through like this forested area. And then sometimes we will see the lake. It's been really beautiful. Let's see if we can find a nice tent spot. Looks like I made it. Let's see. Oh, just kidding. Oh no, this is it. How am I gonna tell my dad that I'm here? I think I just have to wait for him. It is what it is. You need a permit to camp here right next to the lake. It's just a couple pounds, but the reservation system opens exactly 4 weeks in advance. I woke up early that day in April to make sure we had a spot, and it was worth it. It's very steep to get down here from the main trail, but you're right by the water, it's quiet, and the views are phenomenal. Koffie. Verdiend. Verdiend. Dag 2. Dag 2 zit erop. Een zware klim gehad naar, weet die, Conic Hill. Conic Hill. Toen kwamen we beneden. Het was ook heel moeilijk met afdalen. Echt heel veel tijd over gedaan. Maar beneden wachtte ons een heerlijk breakfast. En we hadden tijd om even naar het toilet te gaan. Ja, dat ook. En de tandjes poetsen. En toen zijn we deel 2 gaan doen. Ik vond het eigenlijk wel meevallen. Maar je hebt ook nog even gezwommen. Ik heb ook nog gezwommen in Loch Lomond. Het was steenkoud, maar gelukkig op dat moment scheen de zon nog. En toen wou ik mijn sokken aandoen en toen zat er een teek in mijn voet, in mijn enkel. Een mini teek. Dus ik was blij dat ik hem gevonden heb en die hebben we eruit gehaald. En we zullen zien. Hij zat er natuurlijk sowieso minder dan 24 uur in. Dus hopelijk gaat dat allemaal goed. En toen hadden we nog een heel eind, ja, langs Loch Lomond, een beetje op en neer. In totaal een dikke 20 kilometer weer. Ja. Morgen nog een keer zo'n dag. Ja. Maar nu eerst genieten van dit uitzicht. Goedemorgen van dag 3. En hoe heb jij vannacht geslapen? Ik heb vannacht goed geslapen, beter dan gisteren in ieder geval. Een paar tips van Carlijn gekregen nog. Altijd het luchtbed, ook al is het niet zo comfortabel. Toch wel blijven liggen op het luchtbed. En we lagen er vroeg in, 7:30. Ja. Dus vanmorgen om 5 uur wakker. Alles gepakt en gezakt. Even een kop koffie met een reep genomen. En toen zijn we rond 6:30 denk ik begonnen te wandelen. Ja, en al heel gauw, na 1 kilometer of zo, kwamen we bij een ranger station. Dus daar konden we even naar de wc en de tanden poetsen. En nu zijn we weer op weg. Vandaag lopen we van
Rowardennan naar Doune, Bothy. Dus weer iets van 20 kilometer Langs het meer af. langs Loch Lomond. Dhuinne? Ja, dag 3. Yes, daar gaan we. Nou, we hebben ontbijt. Granola met aardbei. Wat vind je ervan? Mwah. Het gaat. Ja, liever een boterham met worst. En we krijgen weer koffie. We hebben wel dit uitzicht. En we hebben al 6 kilometer gewandeld. En al 6 kilometer gewandeld, ja. Ja. Gaat goed. Ja. Niet slecht voor een ontbijtplekje. Hadden we goed gevonden. Daarboven is het pad. Achter ons. Daar zo. Carlijn zit te treuzelen, die wil niet meer. Oh ja. Ja? Ja. Laat ze allemaal maar achterwege. Rennen! Gaat ie? Ja, dat. That's the hotel we're going to. And that is done. Let's see if we can get some lunch. Thank you. Gaat het nog? Ergste gehad. Nou dit nog. Heb je het nog naar de zin? Ja hoor, Leuk hè? we zijn er bijna voor vandaag. Bijna. Heel goed opletten. Voor je het weet heb je je anker bezeerd op de knie. Je moet alleen maar naar voor je kijken. Anders spiekel je eraf en in de muur. Bijna. Ja, ja. Die hebben we verdiend. Ja. Het zwaarste stuk zit erop, denk ik. Even een pauze voor de laatste klim.
Dit is waar we vannacht slapen. Kleine rondleiding. We hebben alles opgezet. Nou, die is al opgezet. Hier slaap ik. We kunnen nog een vuurtje steken. Het ruikt hier ook nog een klein beetje naar rook. En er zijn nog 2 anderen gekomen, die blijven hier ook slapen. Dus dit is het voor vannacht. Klaar voor? Ja, ik ben er klaar voor. Laatste woorden. Laat het rusten.